Elektronica-concern Mediamarkt kwam kwartlien in het nijs met het filmpje van eigen personeel. En nou zou dat ook bij Homecenter Wolvergeer en Woonboulevard Leeuwarden gebeurd wezen. Het stiekem opnemen van verkeerders door een nepklant op de zin als het wel goed doggen. Nevens het vakbond gaat het wel vaker mis. Ik constateer dat in deze huidige tijd van crisis werkgevers heel erg de grenzen opzoeken van een toelaatbare en bereid zijn ook de grenzen te overtreden. Dit mag niet. Het zonder toestemming camerabeelden maken van mensen. En Homecenter Wolverga gaat daarmee de fout in. De directie van de bedrijven vindt dat onterecht en ontkent dat mensen zonder toestemming opname binnen. Dat is vooral, met de medewerkers, is dat besprutsen. En wij hadden ze dat echt nog een keer schriftelijk naar hun taal zet. En degenen die daar dus net aan mij werken wonen, die konden er bezweerst in het